Is die lepels ook een beetje naar voren omheen naar de punt van de lepels? Beter. Normaal een beetje in de man. Wij zullen mijn oude auto, mijn oldtimer, uw oldtimer, die staat hier op zolder. Die zullen wij weer niet onder hellen. Wij hebben vorig jaar daar na het laagje maken. En ik dacht, toch, dat ding ga ik toch. In de winter dan doen we er net zo vol mee. Simmers dan staat er hier eens even voor de winkel. Of we rijden de Elfstedentocht er eens even mee. Ik denk, die kan wel even vertrouwd. Dus die hebben we vorig jaar omheen gezet. En dan is het hartstikke tijd voor het mooie waar, dus dan moeten we niet onder. Ja, ik denk dat hier wat hout onder maakt. Want je dan ooit pakt die bumper. Dus maar even wat. Stiet hij net helemaal recht? Hij stiet helemaal. Kist er de lepels een beetje naar rechts doen? Is dit wel jaren in? Ik heb het dit en net jaren bedaan gehad. Hoe vaker alles omheen gaan, maar geen Alzheimer's. Nou, dit wordt een hele verantwoordelijkheid wat dat gaat. Ja, dat jij erbij hè. Het is al iets risicootje, maar ja, kleer dat maar we dan maar nemen. Dan wil je maar nog op letten. Als ik goed stabiel zit. En het terrein voor de heftig goed even is. Dat is het maar, hoe is het hier? Nou, hij is slagen, hè? Zo mooi wat je had jongen. En hij stiet er weer creërs voor in het Cincy, dus ik zou zeggen, we kennen alleen maar rijden direct. Ja, want wat ga je er maar doen? Nou, een helft van de Elfstedentocht. In mei hebben we de Elfstedentocht voor oldtimers. Dat doe ik sowieso even nog mee. En voor de rest, ja, ik zet hem eens even voor de winkel en ik riep wel eens even voor de aardigheid. Zullen we het nou doen? Zullen we het eens proberen? Ik weet het niet. Ik hoop het.